Toch wie de stemming feestelijk justerjoen. Honderden mensen kwamen al op de aanbieding van het bidboek. En criticaster van het eerste oren Huub Maus is positief verrast. De opkomst in ieder geval wel, tenminste had ik niet verwacht, maar dat er zoveel mensen zijn, dat doet een beetje aan de simmer denken. Hoewel natuurlijk, het is ook een beetje voedselbank vanavond, dus het had ook raar geweest als er niemand was. Maar ja, het is een mooie sfeer. Tja, de stampot, dat is vanzelfs een loeker. Wat vies nou van dat culturele haatstijd, behalve dat je lekker de stampot krijgt? Wat ik ervan vond, vind, ja... Wat is het eigenlijk, culturele haatstijd? Ik weet het echt net. Nou, dat is muziek, kunst, dans. Toet Cultuur Friesland is er en de politiek. Voordat het bidboek aanbindt wordt binder sprekers en wordt er van alles toont aan cultuur. En dan de aanbieding van het bidboek. Een geervetting ervan, want het echte is 2 centimeter dik. Er stiet een verskaat om projecten in. Mierskip is het thema en Jermoed. Het gaat niet alleen over cultuur met een grote C en schouwburgen. Maar het gaat om juist de gewone mensen die armoede hebben. Die moeten er wat aan hebben. Die moeten in een betere positie komen. Heel veel mensen denken dat het om veel geld gaat. Maar het gaat erom dat je laat zien wie je bent. En wat je aan de rest van Europa wilt laten zien. Maar de lijouterie maakt nog akkoord. En hoe gezellig het ik weer, net alle politici binnen al tjogen. Nee, het kriebelt nog net. Bijvoorbeeld Jermoed in gezin willen zijn. Ja, als je aan het eind van de week maar 8 euro hoer in een gezin, maar jonge ben. Misschien kunnen we dat wel op een hele andere manier aanpakken dan in 2018 een heel groot feest op te zetten. En hé, waar zullen we daar? Huub Maus, verdiepen in het bidboek. Eerste indruk? Het is in ieder geval wel heel veel meer dan ik had verwacht in deze vorm. Dus het geeft toch een redelijk beeld, dacht ik, van wat het bidboek gaat worden. Het stemt redelijk positief, voel ik. Het wekt verwachtingen, laat ik het zo zeggen.